meisje liet de Bonte Avondcommissie al bij haar eerste auditie ontzettend lachen. Daarom wisten we al dat ze voor een geweldige act zou zorgen. Nu staat ze echter op het podium met een hele andere act. Ze vond namelijk het swag en die gaat ze nu voor jullie aanzetten. Geef haar een groot applaus. Hier is Sarina met Turn My Swag On. Walking like a talkie so you never forget.